Halve die struizen. De motortruck 7 aan de 3/4. De grootste schepen die over het kanaal Gent-Terneuzen varen, krijgen niet alleen een loods aan boord, maar worden vaak ook begeleid door één of meerdere sleepboten. Vandaag varen wij mee met de Multratug 7. En daarbij wordt, anders dan de naam doet vermoeden, helemaal niet gesleept. Wij zijn uiteindelijk puur voor het assisteren. Het schip is te groot voor alleen te manoeuvreren. En kleine gebiedjes. Dat is uiteindelijk puur de hulp van de sleepboot. Dus het schip vaart zelf, maar je hebt ook sleepboot. Die over buiten, over heel de wereld gaan. En die pakken een doodschip, zoals wij dat zeggen. En dan sleep je het schip. Jara, nou maar. Goedemorgen nog, loods. De motortruck zijn voor u. Zo meteen in de center is 64 ton. En we gaan even het machine starten, hoor. In de center? Oké, dat komt goed, loods. Even een vraagje. Gaan we mee naar buiten toe of boven de sluis? We gaan mee naar buiten toe. Mee naar buiten toe? Oké, bedankt. De loods is denk ik de belangrijkste factor op het schip. Dat of die manoeuvreert. Hij heeft orders aan de kapitein. Maar dat is bij ons ook. Wij doen uiteindelijk niks uit onszelf. Het is allemaal afhankelijk van de loods. Yara, Noma, de 7 van achter vast. De 7, dan mag je 10% erop zetten. Ja, ontvangen de 7, 10% naar buiten. Kijk, dan krijg ik een bevestiging van de loods dat ik 10% naar buiten moet. Dus dat is even een beetje kracht erop zetten. Dus dat ik het schip van de wal aftrek. Nou, en dan wacht ik gewoon weer tot de volgende orders van de loods. Op haar reis over het kanaal nadert de Multratug 7 ondertussen de brug bij Sluiskil. Als je met het schip aankomt naar de brug toe, het is altijd afwachten of de brug open gaat of wat de brug niet open gaat. Ja, met de wind moet je ook rekening houden als je een brug passeert. Het schip zal altijd afzakken van de wind af. Dus de sleepboot moet altijd op de kant van de wind liggen. Dus als je hem altijd kan vasthouden. Hoe groter het schip, hoe belangrijker de rol van sleepboten dus is. En met de komst van de nieuwe sluis in Terneuzen zullen straks nog grotere schepen onze haven aandoen. Nou, voor ons as such zal er niet zo heel veel uitmaken. Onze vloten zijn al afgestemd op de toekomst. Wij hebben de trekkrachten van onze schepen, zowel van groot naar klein, allemaal aangepast. En wij kunnen op dit moment gewoon ieder schip wat rondvaart in de wereld als havensleper assisteren. Hier liggen wij met onze sleep van boord. Hier komt het andere schip wat nog net uit de sluis komt. Dus nu kunnen wij de sluis in. Nou, ik denk voor de toekomst voorzie ik wel een toename van trafiek in dit gebied. Vooral Terneuzen-Gent zit nog wel groeipotentie in. Ik denk dat de fusie van Noordseapoort daar zeer zeker een positieve wending aan heeft gegeven. De slagkracht is groter geworden en ik voorzie dat de haven nog wel gaat groeien. Yara Noma, achter Tros ben. Dan wacht ik weer op een centje van de loods, totdat hij helemaal los is. En dan kan ik hem desnoods een doodje geven. Dan help ik hem mee naar buiten duwen. Yara Noma, de motortruck 7 is los. Zo zijn we in afvaart. Graag tot de volgende.